van het vooroorlogse Middelburg. Op de balans zien we het majestueuze Hotel Sint-Joris. Vanuit zijn kantoor heeft eigenaar Bram van Overbeke goed zicht op alles wat zich voor zijn deur afspeelt. Naast hoteleigenaar is Bram verwoed amateurfilmer en regelmatig grijpt hij zijn camera om gebeurtenissen die zich op de balans afspelen vast te leggen. Op 10 mei 1940 schiet hij unieke beelden. Die dag is de oorlog uitgebroken en Franse troepen komen richting Nederland om de binnengevallen Duitsers een halt toe te roepen. Hier zien we die Fransen de abdij intrekken. Het is de avond van de 10e mei. Een week later staat Bram opnieuw te filmen. Daarvoor zijn hotel op de balans. Peelsoldaten dit keer. Nederlandse soldaten die vanuit Limburg en Brabant voor de Duitse troepen uit naar Zeeland zijn gevlucht. Er strijken heel veel van die peeltroepen in Zeeland neer. In het buitengebied, maar ook in Middelburg. Voor de meesten komt er die dag een eind aan hun vlucht. De Duitsers veroveren stormerderhand onze provincie. Ook de aanwezige Fransen maken dat ze wegkomen en vluchten naar Zeeuws-Vlaanderen. Dat kan dan alleen nog via Vlissingen. En dat doen ze hals over kop, want via de Sloedam komen de Duitsers steeds dichterbij. Over land en door de lucht bestoken de Duitsers de Franse en Nederlandse troepen. Vrijdag, 17 mei 1940. Een catastrofale dag. De hele binnenstad van Middelburg staat in brand. Die middag wordt rond 1 uur de eerste brand gemeld. Bram van Overbeke filmt. Aan de weerspiegeling van de vlammen op het water te zien, kunnen we aannemen dat Bram hier op een van de singles staat te filmen. Het betreft hier wel zeer unieke beelden. Op 14 mei, 3 dagen hiervoor, heeft de Middelburgse burgemeester de bevolking opgeroepen de stad te verlaten. Mensen, maak je gereed om weg te gaan uit Middelburg als je hier niet nodig bent. En omdat er dus geen mensen aanwezig waren in Middelburg, dus als er een klein brandje begon in een gebouw, geen mens was er thuis om dat te blussen. Dus dat is even de oorzaken geweest en de reden geweest dat er zoveel huizen in de brand geraakt zijn. Hoewel de meeste inwoners uit Middelburg vertrokken, waren er ook mensen die bleven. Familie De Dreu bijvoorbeeld, die niet weg kon omdat een van de kinderen zwaar gehandicapt is. Dochter Fransje is apothekersassistente bij Van der Garde in de Korte Noordstraat. Haar ouders hebben een damesmodewinkel aan de Lange Delft, links naast het huis met de rode pilaren. Daar verkopen ze kleine artikelen zoals kousen, handschoenen en sjaals. Bij het eerste alarm schuilt de hele familie in de kelder van de overburen. Drankwinkel Denevers. Fransje beleeft er angstige momenten. Stel je voor dat nou zo'n huis met zo'n kelder getroffen wordt. Wat krijg je dan op je hoofd? Wat is nu, je moet kiezen tussen twee slecht. Dat is een moeilijke afweging. Want soms schudden de gebouwen. Dan schudden dat toch. Die trillingen van onder de grond. We zaten allemaal zwijgend. Ieder had zo zijn eigen gedachten. Er werd niet gebabbeld, er werd niks gezegd. Nee. En toen werd er geklopt op die kelder, op die luiken. Zitten hier nog mensen? Kom eruit, want de Lange Delft zat helemaal in brand. En toen zijn we dus gaan lopen. Weg, weg van dat vuur. Wim Kieviet uit Middelburg is brandweerman. Net als zijn oom, zijn vader en zijn broer. Een prachtvak, spanning, actie, hulp verlenen. Altijd klaarstaan voor anderen. Op die fatale dag in mei wordt Wim bijna 16 jaar in 1 keer volwassen. Nou, toen we eraan kwamen, toen met 7 man, nou, dat was een hel. Branden overal. Sirenes loeiden en je hoorde bommen en je hoorde mensen ook gillen en al die dingen. Toen wij stonden te beraadslagen, wat moeten we in godsnaam beginnen? En dan niet te vergeten, het loeien van die vlammen
En de rook, en het rook natuurlijk verschrikkelijk. Daar brandde woning, daar brandde. En welke woning moest je nou eerst gaan blussen? Nou, dat is een onmogelijke zaak. Een regen van vonken. Het sneeuwde van vonken, zeg maar. Het was angstig. En het was al een stevige noordenwind. Dus die zelfs kwam van de land naar de kaai toe. Het was één vonkenzee, zeg maar. Ja, het was angstig. Wat er nu precies is gebeurd op die 17e mei en in welke volgorde, daarover lopen de meningen nogal uiteen. De redactie van dit programma heeft nogal wat feiten achterhaald. Zeker kunnen we stellen dat dit die dag geen vergeldingsbombardement is geweest zoals dat op Rotterdam. Op 17 mei zien ooggetuigen 3 Duitse Henkel-bommenwerpers bommen gooien boven Middelburg. Henkel-bommenwerpers kunnen dan slechts lichte bommen vervoeren. Franse jachtbommenwerpers halen 2 van die toestellen neer. Eén stort neer bij Ellewoudstijk en de ander bij Westkapelle. Op 17 mei vluchten Franse militairen hals over kop naar Vlissingen. Via de Westerschelde willen ze naar het zuiden. Bij Breskens staat zwaar Frans geschut en daar vandaan vuren ze die dag granaten af om de terugtocht van hun landgenoten dekking te geven. Op 17 mei willen de oprukkende Duitsers vanuit Zuid-Beveland Vlissingen bereiken. Doorgaande wegen lopen in die tijd dwars door de steden, ook door Middelburg. Vanuit Leeuwendorp vuren Duitsers granaten richting Walcheren af. Uit Duitse archieven blijkt dat die dag Duitsers luchtafweergeschut bombarderen. Dat gebeurt ten oosten van Middelburg bij Arnhemuiden en tussen Middelburg en Veren. De gevel van de Rooms-Katholieke Petrus- en Pauluskerk, waarvan de voorgevel in de Noordstraat naar het zuidwesten is gericht. Boven in de gevel een gat van de granaatinslag. De randen van het gat laten zien dat de granaat schuin is ingeslagen, afkomstig uit het zuiden. De voorgevel van het stadhuis. Militairen en burgers weten zich te herinneren hoe granaten insloegen in deze gevel. Granaten die eveneens afgevuurd moeten zijn vanuit het zuiden. In het vooroorlogse Middelburg, zoals we dat kennen tot die 17e mei, zijn de straten nauw. Bij de bouw van de huizen is er veel hout verwerkt. Die dag staat er een straffe wind. Op tientallen plaatsen woeden branden. Op 17 mei is er geen sprake geweest van een Duits ultimatum aan Nederlandse of Franse militaire gezaghebbers. Uit geen enkel archief blijkt dat Duitsers ooit opdracht hebben gekregen om het centrum van Middelburg te bombarderen. Een vergelijking met het bombardement op Rotterdam gaat dan ook niet op. De restanten van de Nieuwe Kerk, met de trots van Middelburg, de Lange Jan. En toen keek ik om en toen hoorde ik een leven verschrikkelijk. En toen kwam die grote klok, die kwam naar beneden en dan zag je die stroom. Het was eigenlijk net een vulkaan die ontploft natuurlijk, stromende lava. Zo kan je het een beetje vergelijken. We stonden op de Vichtbaan te kijken wat er gebeurt en zo op de Lange Jan als een kaartenhuis in elkaar vallen. Nou, een donderend geweld. Alles stond te schudden en te trillen in Middelburg, dat begrijp je wel. Dat was angstig. Hij zou zo'n hele toren in elkaar vallen tot de wijzerbladen toe. Maar tot zover is hij afgebrand. 6 weken lang laaiden her en der in het puin brandhaarden op. Opgeslagen graan in pakhuizen bleef tot diep in de herfst smeulen. In totaal gingen er 573 panden verloren. Dat heeft eigenlijk maanden geduurd. Maar ze zijn wel van een paar weken, maar het heeft maanden geduurd. Want je kan begrijpen, onder de pijn blijft altijd een beetje branden. Ik hou ook niet direct bij. Daar een vuurtje, fijn, noem maar op. Dus ja. Ook Hotel Sint-Joris, eens zo majestueus, was veranderd in een ruïne. Hoteleigenaar Bram van Overbeke legt het zelf allemaal vast. Beelden vanaf de balans,
Het hotel, de keuken met het fornuis. De feestzaal. De Schouwburgzaal. Bram van Overbeke, midden in de puinhopen van wat ooit zijn hotel was. De Binnenplaats, de tegenwoordige Haringplaats. (17 mei 1940). Aan het eind van de middag is Middelburg een inferno. Ondanks het tijdige bevel van de burgemeester om de stad te verlaten, komen er tijdens de verwoesting toch 22 mensen om het leven. Het hart van de stad brandt vrijwel volledig uit. Een brand die is ontstaan door een samenloop van omstandigheden. Een brand die tot op de dag van vandaag onuitwisbaar in het geheugen van vele Middelburgers staat gegrift.